Lang omlet is het Safir. Van Utah baant het Olympisch vuur 2 weken lang in Zuid-Korea. Het is voor de 23e keer dat de winterspelen gehouden worden. De allereerste editie wie in 1924 in Chamonix. Dat die doe in Nederlanders om mij. Dat is nou wel oors. Mijlkoor komen er in Zuid-Korea 33 Nederlanders in actie. Van die 33 komen er maar eerst 13 uit Friesland. Zoals Jorrit Bergsma, Shinky Knecht, Antoinette de Jong en Susanne Schulting. En ze willen alle keer maar in één ding. Ik kom hier natuurlijk gewoon om Olympisch goud te winnen en het maakt eigenlijk geen zak uit op welke afstand. De allereerste Nederlandse gouden medaille op de winterspelen, wat helle in 1964 troch ik al een Fries. In Innsbruck wie Sjoukje Dijkstra uit Akrum de allerbeste bij het kunstrieden. Sjoukje Dijkstra, die van de jury de hoogste cijfers kreeg, mocht onder koninklijk applaus. En terwijl de Nederlandse driekleur aan de middenmast werd gehesen, plaatsnemen op de hoogste trede van het erepodium. Daarna moesten wij 34 uur wachten op de volgende Frieske gouden medaille. In Nagano, wie Its Posma de rapste op de 1000 meter. Posma pakt goud! Goud voor Its Posma! Goud, Its Posma! Goud gaat naar Friesland voor het eerst, naar Deersen. Sven Kramer is trouwens de meest succesvolle Fries op de Spelen. Hij won zo'n medailles en van 3 keer goud. Een sportdatabureau had voorzien dat Nederland deze winterspelen 9 medailles had, waarvan 6 keer goud.